jullie ready zijn, dan wil ik ook starten. Goedenavond allemaal. Ik ben een x-aantal keren geweest. Er zijn bepaalde gezichten wel bekend, andere gezichten zijn nieuw. En ik heb begrepen dat jullie vandaag met virtualisatie gaan beginnen, zouden beginnen. Die wordt gedoseerd door Geo. En daarvoor doe ik een korte introductie. Waarvoor ik ga composable hardware behandelen van het project wat ik doe elke keer wanneer ik met projecten bezig ben. Ik kom hier, ik neem mijn laatste project en dan vertel ik over een scenario hoe je eigenlijk iets moet oppakken. Voordat ik hiermee begin wil ik even wat tips en trucs geven. Ik heb begrepen dat jullie er is geen datacenter hier, er zijn geen zware servers hier, maar jullie moeten toch een en ander in een VMware omgeving nabootsen. Wat je het beste kan doen, je hebt de VMware ESXi en je hebt VMware Workstation. Het verschil tussen deze twee is die ESXi, als je een server hebt, wordt de hypervisor, dit is de hypervisor, ongeacht wat het is, VMware, Hyper-V, die wordt bare metal geïnstalleerd rechtstreeks op de hardware. Dus dit draait bare metal. Dat betekent als je een server koopt, je hoeft geen OS op te zetten. Je pakt je CD en je installeert in één keer die hypervisor. En als je die hypervisor hebt geïnstalleerd, dan kan je op top of die hypervisor kan je heel veel virtuele machines hierop maken. Dit kan bijvoorbeeld een Linux zijn, dit kan een Windows 2016 zijn, WWK12 enzovoort enzovoort. Hiervoor heb je een dedicated hardware nodig zonder OS. Die VMware Workstation, die kan je draaien op je laptop. Dus je laptop, en afhankelijk van de CPU en memory, wat op je laptop staat meestal een Windows OS op. Windows 10, Windows 7, 8, kan ook Linux zijn. En wat je dan vervolgens doet, dan installeer je die hypervisor hierop. Hypervisor, en dat is die VMware Workstation. Die installeer je op je laptop. En op je laptop maak je nu virtuele... Is dit bekend trouwens? Anders vertel ik iets van... Ja. Ja? Oké. Hier maak je dan je VM's aan. En deze VM die kan ook een Windows 2012, 2016 enzovoort zijn. Maar deze mag ook VMware ESXi, bijvoorbeeld 6.5, 6.0, ik weet niet wat voor versie jullie gaan, dit is de laatste versie. Die mag je als een VM opzetten. Dus dit wordt een nested, dit noemt men een nested virtualization. Dus in een OS maak je nu een OS. Wat je vervolgens doet, dan maak je binnen die OS nu, dit is dan je hypervisor nu, hier staat ESX. En hier kan je weer VM's maken. Deze VM's, je hebt een harde schijf nodig, waar die virtuele machines op draaien. Dus je hebt een harde schijf nodig. Je kan het ook op een USB-stick, maar de performance is wat minder. Dus als je SATA-disk, SSD-disk hebt, afhankelijk van je tier storage, bepaalt die. Hiermee kan je alleen op local disk koppelen. Wat je ook kan doen, je kan een andere VM maken en deze VM die wordt een IP storage. Je kan gebruik maken van twee appliances. Een appliance is een virtuele machine, alles is built-in. Je kan gebruik maken van bijvoorbeeld OpenFire of FreeNAS. Als je dit hebt geïnstalleerd, dan kan je nu die OpenFire, hier maak je een IP data store. Vervolgens kan je een tweede maken, een tweede ESX hier. Je hebt twee ESX.
Je hebt een vCenter om die ESX te managen. Je hebt een storage. Op die storage zet je een virtuele machine. Op die storage staat een virtuele machine en dan kan je hier weer een beetje V-motion doen. Je kan HA uitproberen, je kan machine van hier. Fysiek staat die hier. Je kan van hier naar hier en omgekeerd. Dus deze uitgaan, die staat. Dus alles wat je eigenlijk in een ESX host omgeving kan doen, kan je op basis van een IP storage doen. En deze praat iSCSI of NFS. Anders kan je geen V-motion, high availability, dat soort dingen kan je allemaal niet doen. Dus dit is voor jullie lab-omgeving. Voor je lab is dit helemaal, dit kan je doen. En je kan ook twee laptops naast elkaar zetten. Kan ook. En dan kan je vanaf de ene laptop naar de andere machines verplaatsen. Kan simuleren. Yes. Dit is voor jullie lab. Je wordt van Deo dat jullie dit gaan doen. Dus ik dacht van, ik ga maar wat tips geven. Hoe je dit met een laptop kan nabootsen. En afhankelijk van je memory, 16 gig, 32 gig, kom je enigszins. Korte introductie. Ik ben, de meeste mensen kennen mij, Amzat Nazir. Ik werk voor Duitse Telekom, het is een internationaal bedrijf. Ik doe internationaal werk, ik ben solution architect. En dat houdt van alles in. Afhankelijk van wat de business wil. Architectuurwerk, ik doe designwerk, ik geef trainingen. En ik doe het op internationaal niveau. Kort voorbeeld te geven, ik werk op schepen, land, overal ter wereld. Mijn laatste project wat ik heb gedaan, dat was in Brunei, dat was vorig jaar december. Brunei is een van de rijkste landen ter wereld. Daar heb je een moskee, die koepel is van goud gemaakt. En het is veilig, het is een van de veiligste landen ter wereld. Niemand hoeft voor schoolgeld te betalen, vanaf de peuterschool tot en met de universiteit. Als je wilt promoveren, je gaat naar het buitenland, alles wordt voor je betaald. Bruto is netto, ze kennen geen belasting. En iedereen die wil bouwen krijgt een stukje perceel. Als je één perceel hebt, mag je het niet verkopen, pas wanneer je het tweede hebt. Anders maak je aanspraak op een perceel. Ziektekostenverzekering kennen ze niet, niemand betaalt dat. Alles is gratis. En als je bijvoorbeeld een long of een lever of een harttransplantatie in het buitenland moet doen, alles wordt betaald. Dus er is geen corruptie, je bent heel veilig daar. Je kan alleen 's avonds op straat lopen. Een van de beste landen, de rijkste landen waar wat ik gezien heb. Veel dingen zijn gesubsidieerd. 1 liter water is duurder dan een liter benzine. Dus ze hebben heel veel olie. En superrijk land. Wij zitten ook op zee, hebben ze boten, vessels. En ik geef ook trainingen. Nou, dus dat is wat ik een beetje doe. Ik heb in Maleisië, Singapore, Afrika, Suriname, ook overal Amerika trainingen gegeven. Ik doe consultancyprojecten. Kazachstan ben ik niet geweest, maar al mijn projecten wat ik doe, de meeste van mijn projecten, die zijn internationaal. Ik geef een voorbeeld, ik weet niet of ik hem nu ga laten zien hier. Oh, die is weg. Dit is dan oud, zie ik. Ik ben nu ingelogd met een VPN-sessie. Dit is een Citrix-omgeving. En ik kan via de VPN inloggen op mijn testomgeving of een productieomgeving. Kan ik je een beeld geven van hoe virtualisatie wordt opgezet. Terwijl dit aan het opstarten is, ga ik even uitleggen welk project ik nu mee bezig ben op dit moment. Op dit moment heb ik een hele grote uitdaging. Mijn opdracht is 400 physical servers, die zijn end of life, in die zin van het is al 4 jaar oud en het moet vervangen worden. En het zijn hele zware servers, dus deze servers
Die hebben 512 gig memory, sommigen hebben 256 gig memory, 14 cores. Het zijn hele zware servers, fysiek. En die moet vervangen worden. Dat is het project waar ik nu mee bezig ben. Dus je hebt twee scenario's. Zijn het HP-servers met die specs, koop ik fysieke servers, ik vervang, mijn werk is klaar. Wat kost dat? Dat kost met storage en al die zware servers, kost ongeveer 4 miljoen. Dat zijn de kosten, as is. Toen heb ik en nu ben ik bezig om te kijken hoe wij dit veel beter kan aanbieden. En Shell, woningprijzen waren laag, dit is te duur. Dus de vraag is, hoe kunnen wij die prijzen omlaag brengen? En virtualisatie is een mogelijkheid. En dan laat ik je zien hoe die berekening maakt. Dit is een voorbeeld van, dit is vCenter trouwens. Degenen die dat niet gezien hebben, gewoon vCenter. Ik spring een beetje op vanwege dat die aan het opladen was. Je hebt vCenter, dit ga je installeren. En een vCenter kan op verschillende regio's, sites, datacenter A, datacenter B, land A, land B. Hier heb je heel veel ESXo's. En vanuit één vCenter kan je 1000 ESXo's en 10.000 virtuele machines managen. Dit is een voorbeeld. Je ziet hier vanaf Amsterdam, Bangalore is in India, Beijing, Houston, Amerika, Luton is in Maleisië, Martinez, Moskou, Rusland, Perth is Australië, Salim, Schotford, overal. Je kan overal, als ik bijvoorbeeld een vCenter te installeren, 2 ESX-hosts te installeren, die features te testen, klein, het concept is hetzelfde, alleen de volume is anders. Dan ben je ook in staat om dit te doen. Dit kan je ook nabootsen. En dit is gewoon een voorbeeld van een productieomgeving. Goed, dan ga ik ben ik heel druk bezig geweest met verschillende vendors om te kijken hoe ik dit kan oppakken. Ik ben met HP in contact geweest, ik ben met Dell in contact geweest, ik ben met Cisco in contact geweest. En tot nu toe heeft HP mij de beste oplossing gegeven. De pre-sales consultant heeft dit van HP gepresenteerd aan mij. En ik ben bezig met een POC, met een proof of concept. Wat houdt dat concept in? Gaan we even kijken. Voordat ik dat doe, ga ik wat sheets laten zien hoe je zoiets eigenlijk kan oppakken. Ik krijg, even kijken waar die staan. Ik krijg bijvoorbeeld, dit stukje is wat ik krijg. Van oké, in datacenter 1 heb ik 24 van type X server, Senap, Citrix server. Ik heb in datacenter 2, HIVWD, DR heb ik heb zoveel servers. Ik heb een type grid server, die wordt voor treasury gebruikt. Zwaardere servers. En all grid servers, 320 gig memory hebben. PVS server, provisioning server. En zo heb je niks aan. Nou, dit is wat ik krijg, dit stukje. Want zoveel servers heb ik, 400 servers ongeveer, zo zijn ze verspreid. En nu moet ik, vraag de businessman, wat gaat het kosten om alles te vervangen? Ik moet contractueel alles vervangen. En als ze 1 op 1 vervangen, wat ze hebben, alleen nieuw, 4 miljoen. Nou, ik heb wat berekeningen gemaakt. En dat is een hele valide.